Vandaag ben ik weer nieuwe Rocket League. En vandaag doe ik weer eens een keer wat anders, namelijk dropshot. We gaan even kijken hoe goed het precies gaat. Ik ga hoe zo keihard falen. Dat weet ik toch al. En dat was mijn excuus dat mijn PC zo hard blazen en dat ik een beetje aan het snotteren ben. Ik heb enorm veel last van hooikoorts op dit moment. Want ik neem het vandaag op dat dezelfde dag wanneer dit online komt. Helaas een beetje door tijdsgebrek. En misschien het nieuws een beetje gevolgd hebben, weten jullie dat het op dit moment heel gevaarlijk is voor hooikoortspatiënten. En groot deel van Nederland heeft er toch last van. Dus wat dat betreft ben ik dus echt totaal geen uitzondering. Ik heb al 300 punten. Zo, dat gaat lekker. En als omhaal, nog een keer plus een paar punten. Oh, die gaat iets te hard. Iets heel veel te hard zelfs. Dat was de bedoeling om die in te krijgen. Ja, ik kan ook een beetje tijd rekken eigenlijk. Het is een beetje interessant voor de enemies. Behalve ze zo gaan spelen. Zo, tik me ook even aan de kant. Jesus. Nee, geen omhaal goal. Ik probeer het. Oké, jij gaat absoluut niet scoren in een gat wat ik gemaakt heb. Wow. Goede tik, enemy. Tik hem ook eens even een keer aan, zou ik zeggen. Ik wil ego hebben. Na. Ik wil graag die punten. Wat? Had hij hem? Volgens mij heb ik echt als laatste aangetikt. Ja, omhaal goal. Woehoe! Wat een redding, jongens. Echt hoe lullig er ook was voor die enemy. Hij had hem gewoon niet in de gaten. Er zat er één klootzak die je niet even skipt. En dat is de enemy. Hierdoor duurt de match soms gewoon echt zo verschrikkelijk lang. Oeh, dat is bijna iemand ontploft. Mr. Anderson, ik haat jou vanaf nu, omdat jij niet skipt. Oh my god, jezus. Dat ik zo gevaarlijk ben of zo? Wacht, ik was toch blauw? Ja, ik moet aan die kant. Wacht, aan welke kant moet ik precies weer scoren? Helemaal gedesoriënteerd. Kijk, deze kant is blauw waarschijnlijk. De andere kant moet scoren. Oké. Okay. We zijn helemaal gedesoriënteerd. Ik weet niet waar het was, maar... Het is echt zo... Godverdomme, je egoïstische teammate. Zo, we gamen nog kat en lekker erbij. Dat helpt ook nog lekker mee. Ik weet niet waar het is. Dus ik moet ook een keer mijn drivers, een keer mijn grafische kaart updaten. Daar vind ik er tijd voor. Even kijken. Teammate, als jij dat doet, dan kan ik mooi dit doen. Kijk. En het mooiste is, ik zit gewoon op 60 frames per seconde. Of mijn verbinding is gewoon zo gaat wat lekker. Ik denk dat het eerder mijn verbinding is dan mijn game. Oké, dit is mijn game. Jongens. Ik denk dat mijn settings even gaan aanpassen. Prestaties misschien? Als dat beter is. Prestaties. Oké, okay, nou heb ik wel hetzelfde frames per seconde. Maar het ziet er nou iets slechter uit. Nou heb ik echt altijd die settings. Zo, die ziet er echt heel slecht nu uit. Maar ik hoop ook dat het een beetje warm is. En mijn PC die zit lekker te blazen. Dat het toch mooi zo is. Zo, kijken. Ook even kwaliteit set. Hoe ziet dit dan eruit? Ben ik wel eens benieuwd naar. Ja, ik wil zeg wel een beetje grafische detail in de game hebben. Oh my god, de bot die scoort. Even kijken. Dus ik ga deze settings even aanpassen, dat het iets beter eruit ziet. Als ik je kwaliteit doe. Dit heb ik normaal altijd. Gewoon nog een poging. Dus iets beter eruit ziet. Want we zijn natuurlijk niet potato mode aan het spelen.
Ik ga best eens kijken hoe Rocket League in Potato Mode eruit ziet. Ik kan een paar dingen instellen veranderen via speciale programma's voor mijn grafische kaart. Die kunnen jullie gewoon downloaden via de website van Nvidia, als ik goed had. Maar daarmee kun je dus op chipniveau dingen aanpassen. Oké. Okay. Tikkie. Oh, wat? Is de Anderson, je stinkt uit je bek. Dus dat je het even weet. Ik ben echt steeds minder punten nu te krijgen. Ik wil minimaal die 1000 punten uit nog hebben. Op zijn minst. En die kan ik nu ook halen. Als dat bot niks had gedaan. Oh my god. Is het geen teammate? Of een enemy wat in de weg zit? Is het dan een bot? Mijn bot verpest al mijn dromen. Dromen zijn bedrog. Boom. Dat was mijn enemy down. Woehoe, points. Nou, het is toch afgelopen. We hebben gewonnen. Woehoe. In ieder geval, ik zeg, laat een like achter. Vergeet niet te abonneren. Tot de volgende keer. Doeg.